Zwarte Markt trekt veel bezoekers. Jera On Air breidt uit. Het is vandaag 8 april. Dit is het Pelemaasjournaal. Max Pannenkoek en Anne Nelle van basisschool De Meent in Leunen zijn de beste stijldansers van de gemeente Venray. Het jonge paar won zaterdag de finale van het project Betere Kinderen door Stijldansen. Dit is een samenwerking tussen Dansschool Jansen Dansmasters en de basisscholen Petrus Bande, de Montessori School, de Kruutwis en Koningshof uit Venray en de Meent uit Leunen. Aan de tweede editie van dit evenement werd deelgenomen door 115 kinderen van de groepen 5 van de 5 basisscholen. De beste dansparen streden bij Dansschool Jansen Dansmasters om de eretitel Venrays kampioen stijldansen. Eerder hadden zij in 6 lessen de eerste beginselen bijgebracht gekregen van 3 dansen: de foxtrot, de cha-cha-cha en de jive. Het was zondag weer een drukte van belang in de evenementenhal Venray. De 10e editie van de Zwarte Markt trok ook dit keer weer rond de 9000 bezoekers. Er waren zo'n 600 standhouders in Venray. 80% daarvan kwam uit de regio. En zij verkochten allerlei soorten spullen, van tweedehands tot nieuwe goederen. We zijn Moens Deco en Fashion. En wij verkopen decoratieartikelen en ik geef workshops en kleding en accessoires. Nou, zinkwerk verkopen we, wat huisdecorspul hebben we en schoenen. Een selectie die ik gemaakt heb met een beetje zolderopruiming voor deze markt, omdat het voor mij de eerste keer is. Dus ik wist niet wat ik hier precies voor het publiek kan verwachten, ja en nee, maar ik zit hoofdzakelijk in partijgoederen. Wat maakt zo'n Zwarte Markt nou zo gezellig? Ik denk de verschillende mensen. Ja, iedereen is toch lekker op pad en ja, de verschillende mensen, ik weet niet hoe ik dat moet uitleggen, het is gewoon gezellig. Ja. De sfeer die eromheen hangt, hè. Het is allemaal, ja, allemaal gemoedelijk hier en zo. Een beetje wat drinken, wat eten, een beetje rondkijken en zo. Ja, dat is ja, heeft wel wat. Een gezellige sfeer. En heeft u nu al veel verkocht? Nou, dan moet u aan hem vragen, want hij is degene van het geld. Ik heb al best wel veel verkocht. Meer spellen en zo en kleren. Die worden vaak verkocht hier. Met zo'n 9000 bezoekers werd de Zwarte Markt erg goed bezocht. Het grootste aantal bezoekers, zo'n 70%, komt uit de buurt. En zij komen voor allerlei speciale artikelen naar Venray. Wat heeft u zojuist gekocht? Ik heb Aloe Lips gekocht. Dat is heel fijn. Het is eigenlijk EHBO in het klein. Als je bijvoorbeeld aan het braden bent thuis of aan het bakken bent, heb je wel eens dat zeg maar het vet op de hand spat. En dan pak je deze en dan wrijf je dit erop en dan trekt de hitte eruit en de volgende dag heb je nergens geen last meer van. Maar eigenlijk is hij voor de droge lippen. Nou, we hebben nog niks gekocht. Nog niks gekocht? Nee. Bent u wel naar iets op zoek? Ja, we zijn op zoek naar een hondentrim-apparaat, maar we kunnen het niet vinden. Dus. Wil je het zien? Ja, ik ben wel benieuwd. Een nieuw hoesje voor de telefoon. Nieuw hoesje voor de telefoon. Daar was u ook naar op zoek? Nee. Gewoon, ik liep ergens langs, toen dacht ik, daar moet ik nog een nieuwe voor hebben. Dus, en verder zijn we hier omdat mijn dochter hier ergens op een stand zit. De organisatie was na afloop blij met de opkomst. De volgende Zwarte Markt in Venray is op 9 mei. In de promotieklasse D behaalden de volleybaldames van Active Roy een zwaar bevochten thuiszege in de derby tegen Set Up. 3-2. De Venrayse ploeg, nummer 3 op de ranglijst, speelde zaterdagavond een matige wedstrijd en gaf de gasten 2 keer de gelegenheid om terug te komen. De eerste set werd met 25-21 binnengehaald, waarna de gasten met 18-25 de stand weer gelijk trokken. Door de derde set met 25-19 te winnen, namen de Venrayse volleybaldames opnieuw een voorsprong. Set-up toonde echter veerkracht, won de vierde set met 24-26 en dwong een vijfde en beslissende set af. Active Roy maakte hierin een 6-8 achterstand goed en pakte met 15-9 de setwinst en de zege. Festival Jera On Air breidt uit. Tijdens de komende editie verwacht de organisatie 2500 bezoekers.
De vroegere locatie voldoet door die uitbreiding niet meer aan de eisen. Daarom is het festival verplaatst naar een groter terrein. Inderdaad, we zijn een beetje opgeschoven vanuit het grasveld waar we nu naartoe kijken, naar het grasveld waar we nu bij staan. En waarom is dat? Eigenlijk simpel gezegd omdat we groter zijn geworden. We groeien elk jaar en het gaat eigenlijk hartstikke goed met het festival. En ja, we hadden gewoon meer ruimte nodig. Jera On Air is de laatste jaren uitgegroeid tot een begrip in de wereld van hardcore en punkmuziek. Nou, het festival is inderdaad zo groot dat we nationaal in ieder geval behoren tot de top. We zijn het grootste hardcore punk festival van Nederland. En van daaruit spreken wij dus heel Nederland aan. En ja, met de line-up die we dit jaar hebben geboekt zien we ook dat we België en Duitsland goed aanspreken. De line-up ligt er dan ook niet om. We hebben dit jaar inderdaad dankzij onze samenwerking met Mojo hebben we inderdaad hele mooie bands neer kunnen zetten. Onze headliners zijn Parkway Drive en A Day to Remember. Hele grote namen in de scene, upcoming en erg populair. Dat merken we ook aan de kaartverkopen, loopt ontzettend goed. Dan langs hebben we inderdaad nog wat opkomende namen in het genre. En we hebben nog wat oud-gedienden uitgenodigd die het in het verleden jaar altijd heel goed hebben gedaan op ons festival. Al met al hebben we een erg sterke line-up neergezet. En ja, zoals ik al zei, dat merken we. Het loopt ontzettend goed. Jera On Air vindt dit jaar plaats op 7 en 8 juni. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Het is morgen overdag overwegend bewolkt. En er zijn lange perioden met regen of motregen. Het wordt 's middags zo'n 10 graden. Ik wens u nog een hele fijne avond.